Is dat ook een typisch gerecht, dit? Het is wel een typisch gerechtje. Garnalen in de wok met 5 kruiden. Oké, goed. Stap 1. We gaan beginnen met de garnalen te kuisen. Dus we pakken de staart vast. Jullie laten de schilder nooit rond, want dat geeft toch ook veel smaak? Ja, we laten wel de staart aan. Dat is voor het uitzicht eigenlijk. Ja, dat zal ik misschien ook eens iets doen, hè? Ja. Wat snel is, is natuurlijk de staart vast te pakken en in de midden te beginnen pellen. En dit puntig stukje mag er ook. Ja, wat is dat eigenlijk, dat puntig stukje? Dat is een goede vraag. Weet je ook niet? Want ik weet het ook niet. Het puntige stukje. Ik denk dat zal gewoon bescherming zijn. Zeker. Staartbeentje. Doe ik dat goed? Je ziet er zeer goed uit. De garnaal natuurlijk. Een tarmkanaaltje verwijderen. Ja. Snijden we gewoon in het midden door. Dan controleren we of er iets vuil in zit of niet. Nou, blijkbaar is dat een proper garnaal. Proper beestje zet jij in huis gehaald. Ja, precies. Maar het is ook wel mooi als ze open gesneden zijn, hè? Want dan gaan ze toch zo krullen. Een darmkanaal moet er toch wel zeker uit, want al het afval zit er eigenlijk in, hè, van de garnaal. Is het eigenlijk een moeilijk gerecht om klaar te maken? Moeilijk. Met een goede mise en place is niets moeilijk. Hè. Dus alles moet klaarstaan gewoon. Hè. Het is een wokgerecht. Ja. Dus alles moet snel gebeuren ook. Nou, dus eigenlijk is het vooral de voorbereiding die goed moet zijn en dan is het eigenlijk heel snel klaar. Inderdaad. Ja. Voilà. De garnalen zijn gekuist. We gaan die garnalen korter marineren. Dat doen we met pepers. En een beetje zout. En dan maar een beetje zout. We gaan ook een beetje zetmeel bij doen. Waarom doe je dat? Dat is voor textuur eigenlijk. Dat het niet uitdroogt eigenlijk van buiten. We gaan ook een klein beetje sesamolie bij doen. Voor de aroma's. Mm-hmm. En dan gaan we dan eens goed doormengen. Dan een klein beetje zonnebloemolie. Omdat het straks niet zal kleven. Want we gaan dat eerst straks kort frituren. In de wok frituren. In de wok, ja. Ja. Zeer kort, dat alles toeschooit eigenlijk. En dat houdt dan de textuur van de garnaal dan ook intact. Ja. Even opzij zetten. Oké, dus dat is klaar nu? Ja, dat is klaar. Dan gaan we beginnen aan onze brunoise van onze groentjes. Hè. We gaan beginnen met onze wortels. Dus dit is eigenlijk een gerecht wat je perfect op voorhand helemaal kan klaarmaken? Ja, inderdaad. Ja. Alles klaarzetten en wokken maar. Op hoeveel tijd kan je dit gerechtje maken, als ik niet op je vingers sta te kijken? Ik denk 10, 15 minuten. Dat moet wel klaar zijn. Dan schuin beginnen. Dat zal genoeg zijn. We snijden alles redelijk fijn, dat alles straks snel zal gaan. Hè. Dan de paprika's. Ik heb gewoon de groene, rode en de gele genomen. Er gaan drie paprika's in? Ja, drie verschillende. Doe je dat dan echt voor de kleur? Ja, dat is voor de kleur. Schil jij ooit je paprika's? Ik schil ze toch nooit. Het wordt anders heel snel plat, vind ik. Ja. Mogen die groentjes allemaal samen in de wok of moet je die apart houden? Nee, we gaan de wortels eerst met dat agent stoven. Want wortel is toch nog altijd de hardste groente. Dan hebben we onze bamboe. Bamboe, wat is dat precies? Dat is een groente. Bamboe is enkel eetbaar als het net groeit eigenlijk. Want dan wordt het hard eigenlijk. Hè. En waar vind je zoiets? Vers is heel moeilijk te verkrijgen eigenlijk. Dus hier komen ze toch meestal wel in het blik eigenlijk. Dus in de Oosterse winkel gaan we ze vinden. En is dat zo rauw ook te eten? Die zijn eigenlijk al voorgekookt, eigenlijk, deze. Maar de rauwe moet je zeker voorkoken, want het schijnt dat er een soort gif in zit. Ah ja, dat is niet zo'n goed idee. Dat is niet zo'n goed idee, dat. Heeft dat een felle smaak? Een straffe smaak? Nou, dat is toch een typisch bamboesmaak, eigenlijk. Dus, wil je eens proeven? Ja. Is dat te eten? Ja, dat is eten, hè. Ja, maar ja, alles is te eten, maar het is lekker. Daar laat ik aan u over. Hè. Het is. Ja.
Dat proeft nu zo'n beetje naar platte mais. Vind je? Mm-hmm. En dan gaat dat gelijk met de paprika's in de wok. Ja, dat is iets dat eigenlijk niet kan plat koken eigenlijk. En wat moet er nog bij? Een ajuintje? Een ajuin, ja. Dan brinoise snijden. Zo'n algerijn zal meer dan genoeg zijn. Wat is de truc om niet te tranen als je ajuinen snijdt? Een bril dragen. Ja. Oké, dan ga ik die even van u afpakken. Die zeggen, ze zeggen van onder stromend water te pellen. Wat dat waar is, dat weet ik niet. Ik heb het nog niet geprobeerd, want ik heb er echt weinig last van. Ja, ik heb ook al gehoord dat je de ajuin in de frigo moet leggen. Als hem echt koud is, dat het hem ook niet zo zou proeven. Voilà. Dan moeten we enkel nog de look snijden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 teentjes look. Ja, maar ik ga ze niet allemaal aanbreken. Okay. Eet er graag look? Ja, heel graag. Maar ik ruik daar niet graag naar. Nee. Wie wel, hè? Dus ik ga erop letten en dan ga ik dat fijn hakken. 3 teentjes, dat zal meer dan voldoende zijn. Voilà. We hebben de look, we hebben de ajuin, bamboe, paprika en wortel. Dus daar zijn we er eigenlijk klaar voor. Voor het echte werk. Voor het echte werk, hè. Goed, zal ik de schampjes pakken? Zal ik u assisteren? We gaan eerst beginnen met wat olie op te zetten eigenlijk. Hè. Want we gaan, zoals gezegd, gingen we de garnalen eerst kort frituren. Ah ja, frituren, ja. Is dat een speciale olie die je daarvoor gebruikt? Wij gebruiken altijd een neutrale olie, hè. Zoals arachideolie of zonnebloemolie. Dit is zonnebloemolie. Ja. De olijfolie is iets te sterk van smaak eigenlijk. Hè. Ja. Het zal te veel de smaak beïnvloeden van het gerecht zelf. Ja. Ik denk dat de olie nu op temperatuur is. We gaan eens testen met de garnaaltje. Hè. Voilà. Dat bougeert. Dat klinkt goed. Dat klinkt goed. Hè. Ik ga de rest ook dan bij doen. Ik ga maar wijselijk een beetje achteruit. Ja. Dat zit. Dat is genoeg, hè? Dat is toe. Zo dat moet gewoon toeschroeien eigenlijk. Okay. Want we gaan nog verder wokken ook nog. Dus ja. Ik ga nog eventjes de sambal bijnemen. De sambal? Het wordt het, een pittig gerecht dan. Een beetje pittig te maken. Hè. Maar gaan we er nog allemaal bij doen? We gaan er nog onze zoutmengeling met 5 kruiden gaan we erin doen. Onze rijstwijn. En ons oestersaus. Mm. Voilà. Maar eerst een beetje look en een klein beetje sambal, een beetje met de olie. Voilà. Olie is aan het roken, dus dat is warm genoeg. Het vuur even afzetten, anders zal ons... Waarom gaat de look er eerst? Omdat er van warm was, de aroma zal al vrijkomen eigenlijk. En dan ook de ajuin in. En de wortels, omdat dat toch wel... Het langst nodig heeft van alle groentjes. Ja. Neem aan als je dat thuis zit op een gewoon vuur, dat er wel een beetje langer in de pan moet liggen. Ja, en dat is het probleem natuurlijk. Dat dan alles zo begint te koken eigenlijk. En wat is nu die bijzondere techniek van de wokpan? Waarom is dat zo belangrijk? Waarom is dat zo belangrijk? Omdat anders alles eraan branden. Dus ja. Dus. Curry, bamboe, paprika. Dat kan wel samen in doen. Dat zou jij eens willen proberen? Ga ik kunnen. Zie? Huh? Bijna. Die pan is, ik weet niet, zwaar. Nee. Doe dat nog eens voor. Heb je de ring eigenlijk, hè, voor u? Dat is eigenlijk om te steunen eigenlijk. Ah ja. Dus je hebt de Chinese pollepel eigenlijk en dat is dan eigenlijk... Moet dat ervoor kunnen, hè? Ik zal het vuur een beetje zachter zetten, want anders gaat het aanbranden. Zo? Ik dacht dat vrouwen twee dingen tegelijk konden. En gaan we dan eerst de schampjes erbij doen, nee, of de oestersaus? Ga eerst een beetje blussen met de rijstwijn.
Dan doen we daar 2 theelepeltjes oestersaus bij. Dan gaan we de garnaaltjes bij doen. Ziet er wel heel lekker uit, hè? En dan nu natuurlijk de 5 kruiden. En wat kruiden zijn dat dan zoal? Er zit daar anijszaten, venkelzaad, peper, gember en kaneel. En zo simpel is het? Zo simpel is het. Zo simpel is het. Is dat niet klaar? Nee, ik moet nog een klein beetje suiker winnen. Wat ook typisch is voor de Oosterse keuken. Om het zout het weer terug een beetje in balans te brengen. Ja. Zo. Hoe weet je dan precies hoeveel suiker dat je in de gerecht doet? Dat is een beetje op het gevoel ook, hè. Maar veel proeven dan. Proeven natuurlijk, hè. En dat is misschien een persoonlijke goesting. Ja, toch wel een beetje misschien wel. Maar kijk, we gaan zo'n eerst eens proeven, hè. Alsjeblieft. Dankjewel. Heb ik de eer om te proeven? Ja, maar ik zal zelf ook een beetje proeven. Is het in orde? Mm-hmm. Oké. Okay. Ja, dat is heel lekker. De groentjes zijn nog zo lekker knapperig. Ja, en dat is de bedoeling van wokken eigenlijk. Hè. Dus we gaan dan nog een klein beetje afwerken met sesamolie. En wat doet die sesamolie nog? Voor de noten aroma eigenlijk. Sesam aroma eigenlijk. Voilà. En het is klaar. En nu nog een bordje? Ja, inderdaad. Gaat dat lukken? En mag je dat dan in het midden? Ja, dan in het midden alsjeblieft. En ik zal dan ondertussen een beetje koriander, een frisse toets. Ja. Doe ik dat goed zo? Perfect. Ach, dat hoor ik zo graag. Klaar? Ja. Weet je wat? Zet jij maar aan tafel, zal ik ze brengen. Is het waar? Ja. Mijn borden zijn wel warm. Ah, lap. Oh, die borden zijn keihard. Zal ik maar overnemen? Ja, misschien moet ik mezelf pakken. Ja. Dankjewel. Dank je wel.